Intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stek, of een entree. Ik heb beslist door de corona dat mijn vlogs er een beetje anders zullen uitzien. Maar dat ik eigenlijk niet kan gaan doen, ga ik gewoon een week samenvattingen maken. Kijk, kan ik heel de week hier en daar kan wel filmen. En dan zal ik het doen, op het einde van de week een vlog met elkaar flassen. Speciaal voor iedereen. Ja, en kijk ik hier massa's veel schoolwerk, dat is gewoon niet meer te doen. Nu ga ik eerst een keer een latte voor rond met een aquariumskelder. Dus ik zal het zelfs ook een keer doen. Ja, het wel zien op het einde van de week. Ik weet wat nu wat allemaal zal verlopen. Het is hier allemaal een nieuwe voor ik. Verdikke het al. Weer voor de skelder. Een akje met een keunenpotje erop. Een pot groentverven. Een rolbakje, liefst een proper. En toen nog eens voor een pot om te doen. Ah ja, je kan het best een pot een keer voordat je hem open doet. Dat al de verf uit gemingeld is. En toen kan je bij een skelder neerhassen. Voilà, ze zijn al een skelder in het wit. De rondlaag ligt er al op. Nu moet het gewoon drogen. Het zal wel rap drogen, want het is gewoon weer. Ja, wat ik zei had, ik heb veel te veel verf gepakt. Ik zal de rest weer in de pot doen en mijn rolletjes gewoon uitkussen. Ik ben nu bezig met mijn maquette. Ik zal het dus even een keer doen zijn. En als mijn laten hier droog zijn, ik zal het op de achterkant een keer skelderen. Voilà, mijn maquette al uit vooruit gasten. Doe ik mijn beste daaraan. Ja, kan ik ook maar mijn beste doen. Ja. Het is toch maar allemaal goed dat wel in orde is. Kan ik hier nu nog die laten lagen even aan de achterkant. Kijk, ze zijn wel al schoon gedroogd. Maar aan die kant nog een keer skelderen. Mijn bakje is al veld. En zelfs zou ik toen nog een tour gaan skateboarden. Ik kan wel niet goed skateboarden, maar ja, dat maakt toch niet veel uit. Ik ga er toen een keer meepakken zetten met planken. Mijn latten zijn geskelderd. Ik ga nu mijn andere schoenen aan doen, mijn planken pakken en daar een tour gaan rondrijden. Ja, ik zeg al die kunstjes en al, dat kan dat al niet, doe er al niet aan mee. Kan ik wel een klein beetje springen. Maar anders krijg ik gewoon een tour rond. Daar is ik eerste, ik heb mijn hoofd in de wind zitten. En het is wat anders dan ik heb met een velorine. Voilà, hè. Zo weet je er ook weer. Amai, ik ben hier aan het skateboarden, het is hier massa's veel wind. Als ik probeer te filmen, hoor je er alleen maar wind in de micro. Nou goed, kijk naar mijn plank in mijn hand. Ja, ik ben een keer een beetje aan het oefenen en aan het doen. Kan ik dus niet filmen met mijn planken, moet ik een keer wel eens gewoon iets zeggen dat ik hier rijd. Is gewoon, het zal eerst leuk om te filmen, de wind is een beetje opgevallen. Het is stief veel lawaai met mijn planken. Kijk je gasten. Een kunstje speciaal voor hier. Amai. Ik ben weer onder bijna naar rust nu. Voilà, ondertussen is het al gewoon in het donker. Ik ga je nu naar Seren die laten wrijven. Nee, en toen kan ik zo nog in het zwart skelderen, misschien morgen. Ik ga dat buiten doen, want ja, anders ben al dat stof. Ik ben er niet zo erg, al dat stof ben. Voilà, bij deze dat zal het lastig zijn dat ik ga doen vandaag. Slaap alleen. We lopen er nu onder een brug. En bruggen. Kijk, ik rust gedaan met school. Ik ga toen naar rust. Amai, was me dat weer een dag zeg. Ik weet begot niet wat een van Pluto dat ik hier smeten zit. Amai. Alleen maar bomen rond me. En ik hoor hier veel skuffelen tot en met. Ik ga hier maar mijn auto weer vinden. We zouden er al zin zijn eerst. Amai, ik heb mijn auto gevonden. Doe je die deur om, het is hier een stoof hier binnen. Het is hier eerst wel 40 graden. Mannen, kus. Kan ik nu met mijn mat naar huis rijden? Tot even zien. Voilà, zijn we zo goed dat we wel tussenkomen. Ik ga nu eerst die planten voor met een aquarium. Een lasje zwart geven. En ja, kijk, hier zijn mijn spleksplinter in een pot. Hopla. Ik ga goed schudden en doen voor gebruik, weet wel. Ik ga goed opproeren. En daarachter zal ik nog een beetje werken aan mijn maquette. En ik zal er een goede trek aan de deuren werken. Godverdikke dat ik ervan af ben, want tegen naast deze dag moet dat eerst zijn, weet. Ja. Hopla. Kijk, als kelder zonder te starten, ja, dan moet ik kijken. Ah ja, voilà. En nu laat ik het drogen en toen aan de andere kant skelderen, toen ik het tussen wrijven, nog een lasje drip. En voilà, dat zal gereed zijn. Misschien dat ik er wel nog een paar letters heb flansen, wie je weet. Goedemorgen allemaal. Ik ben Stef voor de staan, ik heb Stef voor te slapen. Ik ben nu juist uit de douche. Je kunt wel nog een beetje zien aan mijn hand daar. Stef gaat naar de gazettenwinkel voor mijn hitbundel te laten inhalen. Want dat moet ook gebeuren tegen de eerste weken. Mijn latten voor met een aquarium zijn ook geschilderd op deze kanten. Toen heb ik het tussen vrienden en nog een lasje gegeven dat het gewoon gedekt staat. En toen nog een hele hoop schoolwerk, want ja, moet er allemaal een deur tegen de eerste weken. Ik zie het eigenlijk niet meer zitten, maar ja, het moet en we moeten de zoort niet laten lang worden. Hopla, ik ga hier zeker keer weer naar de gazettenwinkels zijn. Man, een kus. Ik heb weer school weer vandaag. Ik ben juist weer van de gazettenwinkel. Normaal gezien tegen naast 2 is het moeten gereed zijn. Dat is zo dik en orde zijn, maar ik heb tegen naast 2 nodig. Ja, het gaat weer een hele schone dag worden, zie ik hier. Braak daar van, want hij moet weer een hele dag schoolwerk doen. We zijn hier weer met de latten, ze zijn aan deze kant geschilderd. Ik heb zo weer een wreven aan de bovenkant, ik heb lichtjes ontkorreld. En ja, gereed voor de tweede laagje aan de bovenkant.
de onderkant gaat niet meer schilderen. Ja, je ziet dat nog niet, hè. Ik had er een keer heel uit, het is al genoeg. Hè. En misschien dat ik er toch wel nog een paar witte letters heb schilderen. Ik ga het nog allemaal zien. En nu ga ik naar de ponies. Hè. Ah, hoor, ze roept nog. Ja, hé, la bamiske. Hey. Het is hier voor de YouTube, hè. Ja, mon ami. Het is hier voor de YouTube. Amai, ze zijn al een beetje beschaamd voor op de YouTube, bezig, kijk. Hé, vent. Ja, ze waren eigenlijk juist een beetje hes aan het eten, hè. Hoi, een beetje hes aan het eten, hè. Ola. Ze biedt hier al in mijn baai, zeg ik. Gotterdijk, ik ben alweer heel gepateeld. Maar hoe en warm weer is, hè. Kijk wat dat we weer doen, zeg. Voilà. We geven weer een beetje water aan het hes, dat dat uitstaat, hè. Kijk, zeg. En ik kan dat nog niet zeggen, trouwens. Dat is hier Mich. En dat is mon ami. Dat is hun naam. En meestal dat ik er toch ben, zal ik hier ook in mijn moestuin toe zijn. Ja, mijn moestuin. En met de preus heb, hij gaat er dit, hè. Dat zal wel zien. Kijk hier, zeg. Een krop salade. Hè. Dat is hier een doelplantje, pees ik. Hier staan er allemaal karoten. Er staan ook nog een paar radissen in. Toen hier dat is een tomatenplantje. Er staat hier nog een tomatenplant trouwens. Kijk, dat is het, 2 tomatenplanten. En hier zijn dat dat is mijn maat. Dat is een echte erwtenplant. Haha, amai. Mich, mon ami. En zo geloof dat dat verdijd ook nog een doet van dat ik buiten te room. En hoe frisse neus heb te doen. En ik ben dan nog heel snel binnen te zitten voor schoolwerk te doen. Het is voor totaal nooit van te komen. Maar ik heb goed van de zon en van de frisse, verse lucht genieten. We laten zich gereed. Het is dit voor te versieren, hè, gasten. Ja, misschien eerst nog een beetje schoolwerk. Ik zou toen die laten een keer versieren. En toen gereed voor in elkaar te steken. En aan mijn aquarium te plakken. Hè. Hopla, en zo gaat dat hier allemaal. Ik heb gisteren tot de gat en nacht gewerkt aan mijn maquette. Ik ben redelijk content van mijn werken. En nu vandaag ga ik hier proberen voor die filmpjes aan elkaar te flassen. En op YouTube te zwieren, nee, ja. Want ja, morgen moet ik naar school, dus morgen ga ik toch niet te veel kunnen filmen. En voilà, zeg, dat was mijn week over gezegd. Ik zou tot naast weken, en het filmpje van naast weken, waar ik mijn maquette toe ga. Mijn laten van mijn aquarium dat ik versier, dat ga ik toch ook toe en eraan hangen en doen. Er staat veel op de planning voor naast weken. Een hipsjury heb ik ook naast weken. En schoolvlammen gaat dat moeten zien. Amai, ik ga er nog moeite mee in. Het is toch dat je ervan genoten hebt, gasten. Liked, abonneert, deel het. Print het af, leg het onder je hoofdkussen, plaat het aan de muur. Weet ik wat je er ook mee kunt doen. Maar maak dat hier ook een beetje in orde komt met in YouTube. Tot de eerste keer.